Ay bro, wat dan is maak? Hou die demons raken probleem, dus nou kom van de lucht. Dit is wel een water. Als je get. Vind je wat zo aanstaan? Kijk, die jongen ons of wat? Wat leest zo om je bro? Die jongen in elkaar. Leef zo spiesjes, ja. Ik wonder wat wil je proberen. Als die jongen demon of wat? Want als je demon is, dan haal ik zijn kop nou af. Alleen niet. Je biedt er alleen niet stoken. So dus kom sy my na die bos toe gevat het. As ja. So sy weet al lank al te goed. Wat is dit? Spooke, demons en wat nog? Demons, spoken, takalosies, wat nog alles. So die goed loop net rond hier tussen ons. Het gaat in die mensen lichamen. Nou hoe weet ons wie's 'n demon en wie's nie 'n demon nie? Ons weet niet meer bro. Want ik weet die bosje boer. Nog wat mensen doet maar. As dit net sy wat weet van die goed of is daar nog mense wat weet van die goed is? Ik en mijn vriend die hier ons zag doet nog wel lang tijd. Mijn opa had ons geleerd van die goed. Hoor jij lach? Hij is demon gedragen. So wat wil sy sê hy persoon is 'n demon nou? Makkelijk. So jou oupa het jou geleer van die goed sê dit die demon goed is. Maar ja, ons doet nog mensen. En ons is de man. En die demons raken net meer. Hou hy nou wil sy my inbring in die goed is en hy. Hou ek is bang my bro nou net ook klim hy uit 'n my liggaam en is mal. Maar alles hier om veilig te wees man. Jo, ek weet nie my bro jong. Nu waar ik al alles leer goed af. Wat is deze met me? Kwaai lappies. So wat die demon goeders bestaan is als real. Jo, wie sou gedink het om die demon goeders is waar? Ja. So daar bestaan 'n God, duiwel en al hy goeders. Ja, wie sou gedink het jong? Kijk eens, iemand wat is demon die zo. Al loopt gewoon die. Maar moet nu waar ik zal moesteren. Minder kolen zeker. Ik denk ook dat die man zal je opvangen. Want het is te prachtig jong. Ga je weg alsjeblieft? Sorry. Waarom zien we nog een jong? Hoe kan ik afhalen? Waarom kom ik niet ergens? Fatality.
Dit gaan we doen samen demon. Dit gaan we doen samen demon zitten vang. Ik moet een van hulle vangen. Ik moet een van hulle vangen. Ik zie wat ik ga samen maken. Ik loop maar die mevrouw. Is ook in moeilijkheid. Ik is de vrouw. Ik is een zandstreek tot aan. Oh ja, man. Ik het weet. Ik ga niet meer dood, man. Hoe komt dat aan de soos? Hoe is mijn kind zo dat? Waar is ook ze van mij af? Ik wil je mensen niet verzachten geschiedenis. Ik wil je niet waarschuwen. Ik wil je niet waarschuwen. Wat is een waarschuwing? Wat is hier in die bos? Draai om. Dan ben je niet Oh, weet die man? Oh, hij zei ik zit in het bos met broers en wat. Mama! Mama! But always down to get chilla, it's from Chicago. Zero po metal, it's Vendena, Fransa, Montana, Vahena. As let's say, Zijn ze aan de weer van die mannen? Oh, wie is jullie dan? Oei, die demonvangers. Onze naam is besleet nog. Mijn naam klinkt oei. Hey, kom met zijn Slaan de jongens, slaan de Luna. Ja, ik weet. Dingen die moet kies voor liefde. Voltooi uw missie. Michael.